Echt joh. Kom op den hoog is dat. Met zijn eigen broer gieten natuurlijk gewoon achterom, hè. Hing rum. Chef? Rund voor de stoel, joh. Mensen moesten eens kijken wat een mooie doorkijkje. Kijk eens toch. Daarachter, oh, richting, oh, wat een mooie hoed zeg hé. Dag meneer. Hoi. Ziet geen meneer Vonken? Ja. Ja, wat ik dat weet hè. Nou, het de broer niet verteld, maar dat hangt hier op de gevel. Ja. Ja. Ja, dat is zo van me. Oh nee. Ik doe nu nog tegen zetten. Nou ja, 80 jaar niet meer. De broer vanochtend die hield ons net aan. Die zei van, heb je dat weegkruits gezien? Ja. Ik heb het nog steeds niet gezien. Maar ik huur van hem dat je dat helemaal tot bijhouden. Al jaren. Al jaren. Ja. Kunnen we er even in lopen? Oké. Want ik ben wel eens... Want ik was net aan het praktiseren. We hebben één keer eerder... Hebben we immers in het programma gehad. Die was, op dat moment was hij aan het verven. Ook bij zo'n weegkruits. Ja. En die deed dat op heel veel verschillende plaatsen. Deed hij dat. Dat is Joop Hons. Dat is Joop Hons. Die had daarmee gestopt. Die is ook 80 jaar. Wegens gezondheid moest hij ermee stoppen. Want dat is al jaren geleden dat we dit in het programma hebben gehad. En ik word net aan het praktiseren waar dat geweest is. En dat was ook een hele mooie plek. Wat we zien nu in, is dit Wolfhaag? Dat is Wolfhaag. Wolfhaag. Kijk daar achterop ze de grens hadden. Dat is het drielandenpunt ook. Toch ook het aan de... We hebben nog nooit een aflevering in Wolfhaag opgenomen. Jee! Kunnen we die ook weer van de bucketlist afhalen? Maar laten we eens naar het kruits lopen. Ja. Is dat hier rechts op den hoog? Ja. En waarom ziet gij, meneer Vonken, waarom ziet gij dat begon halen? Nou, de buurman hier, maar dat is al 20 jaar dood. Die doen dat allemaal, maar die doen dat gewoon een beetje amateuristisch. Hè. Maar ja, goed dan. Zoveel centen, 3 bloempjes, klaar. En dan hebben ze mij toegevraagd als zoon, wie der staf, of ik het wil doen. Ik zei, ja, dat komt maar. Dan doen we dat. Och, er is zelfs stromend water. Hop. En een bankje. En stroom hoor. Achter de zand is stroom. En met kerstmis, dan komen we daar allemaal lijmpjes te halen. Dat is met de kerstmis. Daarvoor is er dracht ook stroom. En dat kreeg van de buurman door. Oh, er leed een hoes. Ja, ja. Want ik dacht al van... Nee. En hoe lang doet gij dat nou al? Ja, of 15 geloof ik. 15. Tussen de 15 en 20 jaar, denk ik. Ja, tussen 15 en 20 jaar. En kleur is belangrijk, hè, bij joch? Het moet een beetje een fleurig geheel zien. Nee, kijk, het is zo, hè. In Valen stond ze ook veel bloemen versieren en weet ik allemaal. En dan heb ik eens een keer aan de gemeente gevraagd. Mogen we ook een beetje bloemen hebben hier in de Wolfhaag? Oh, dus die bloemen die kreeg je van de gemeente? Ja, maar ik moet het onderhouden. Prima toch? Ja. En dan kijk ik zo wel. Ja, nee, dat is gerechtigheid, hè. Wat ze in Vaals hebben, Juist. dat mogen in Wolfhaag ook. Juist. Al zijn hier ook maar een paar woningen, maar ze mogen toch ook een beetje bloemen Nou, wat hebben. ik dan Maar grappig- Ja, de sorry. gemeente deed het heel graag. Die bloemen geven. Dus dat hebben ze ook dan met die hebben vaste bloemen aan de wolf toe. Op de hoek. Is het een houten wolf? Wow. Achter dat pulken door. Het perkje wat ze daar ziet met die gele bloemen, Ja. daar zit een Ja. grote wolf in. Maar die mevrouw die houdt van natuurbloemen. Alles natuur. Natuur. Wilde bloemen. Nee, toch wel vaste bloemen. Ja. Ik stik het papier. Het zijn vaste bloemen. Bloempjes wie daar, die kunnen in het voorjaar kunnen bloeien.
En ik hou daarvan. Nou, laten we even op een iets veiligere plek gaan staan. Die kunt geen. De wolfhak kunt geen. Nou, Dit? daar kun je wel van alles van de berg af. Er zit van ongen opgekomen uit de Meerlenbroek. Hè. Hast Ja. je gezien dat er een bord stiltegebied staat? Als je niet opgelet hebt. Jawel hè, want de meneer had het gezien. Ja, zo stil wordt je niet. Geen begoos tegen ons te moelen, nee andersom. Ja, daarom. Hey, maar ziet je echt van Wolfhaak, allebei? Dat hoes was er net stoppet. Dat is de oude boerderij van mijn ouders. Boor. Doordat stopte ze net met dat oude dak op, zie je het? Dat ze dwars ligt. Het grote hoes toch? Ja, en wie woont er nou? Oh, Nog een broer. we worden met 12, 13, 11, 12. Ja, pap hou hier de wei, hè. En nou, vroeger had pap boerderij, een klein boerderijtje, noemen ze dat. En dan hadden we ook weiland en dat is bouwgrond geweest toen. Heb je nog iets van grond? Nee. Niks meer? Nee. Alles van de... IK11, Stichting Limburgs Landschap, allemaal, al die weien. Oké. En er is nog maar één boer hier in de Wolfhak van de 30 die er vroeger waren. En hoeveel van dat gezin van 12 van u wonen er nog hier? 3? De 3 broers? Nee, de zuster van me. Dat weiland, dat was alles van haar pap toch, hè. En mijn zuster geboekt. En een zoon van mijn zuster had er geboekt. Daar woonde mijn broer en ik woonde niet meer. De eerste 3 hoezers familie. Dat is geen familie, gedaan nu. De eerste 3 hoezers familie. En dan de oude boerderij. Daar woont een jongere broer. Ja. En die woont dus hier. Eerste hoes, nummer 1 hier. Ziet je de oudste? Nee, de vierde. De 5e. De vierde. Dus In, dat is de 6e. 11. Ik word 4-vormig en 5-normig. oh, dat was makkelijk. Onmakkelijk. Om te onthouden. Wie ik geboren word als 6, zit er pap, nu beginnen ze te mislukken. Nu zijn je verrood, maar ze zijn toch wel... Ik weet niet of je iedereen in de familie moet laten kijken straks als we dit genoemd zenden. Dat is niet erg. Ja, maar kijk je iedere avond al Jan Derksen, dus daar ben je al beschreven wie dat hier. Oké. En jij ziet 80 nou? Ja. Je wordt 80. Nee, binnen een maand. Binnen een maand? 80, ja. Oké. Hey, en ziet je elkaar iedere dag? Ik woon in Heerlen. Ik ben in Heerlen. Ik heb bij Philips gewerkt voor 40 jaar. Ik ben in Heerlen gaan Oh, wonen. dus je woont hier niet? Ik woon een jongere broer van me. Ik ben elke dinsdag hier. Oké. Kom ik op bezoek. Dus dat is de jongere broer, ene die minder goed gelukt is. Ja, dat is wel niet. Waarom? Ik kreeg nog van, nee, ik kreeg familieruzie. Oh, die heeft cent, hè? Ja. Ja? Oh. En wie had dat voor elkaar gekregen dan? Wat bleef? Dat wordt nog de registeraccountant. Oh! Semi-zelfstandig. Maar die heeft altijd verhoogde belastingen gedaan. Precies. Ja! En een goede accountant, die verdient zichzelf terug. Maar ja, dan krijg je natuurlijk korting op het tarief, hè? Dat nog. Ik vraag er niks. Ja, nee, maar het mogelijk is en hebben een ziekenhuis gezegd, daar u voor gaan helpen. Zo werkt dat. Wat doe ik voor cent uur? Hoeveel jaar scheelt je? Anderhalf jaar. Anderhalf ik ben jaar. 79, dus ik ben 78 jaar. Wat is er sinds dat jij klein mannetjes wordt, wat is er veranderd in Wolfhaak? Oh, Alles. alles. Vroeger waren hier 6, dat waren boerderijen, alles boerderijen. 6 boerderijen. Alles, ja, een stuk of, ja, alles. Een stuk of 7, 8, hè. En op eenmaal zaten de boeren voor hun het grond verkopen. En we kwamen toen de Duitsers. Ja? Ja. Dat was gigantisch groot, want aan de afrijtoon, linkerkant, alles Duitsers. Nu trekken die Duitsers zich weer aan druk. Hè? Die kunt weer aan druk voor de rente of zoiets, weet ik wat, belasting, dingen. En nu komen die boeren van Holland. God, een jaar. Je wies naar boven. We waren Duitsers en Hollander. Hè? Ja. Maar Nederlanders, de Duitsers kunt wel Die komen terug. van Groningen. Nee, toch. En die vrouw komt van Rotterdam. Die willen rust hebben. Hè. Ja. Maar jij zit er nog altijd.
En de zoon van Nuchten woont hier ook? Nee, Niet? nee. Nee, dat wonen de Miers. Ja. Ook vlakbij? Allemaal Ja, gemeente. ja, is heel vlakbij, ja, klopt. Heel vlakbij. Dat klopt wel. Zo is dat. Maar ondanks alles wat er veranderd is en de invasie van Duitsers en Hollanders en zo, is het nog altijd leuk om mee te wonen. Zeker weten. Zeker weten. Ik denk dat veel lui zou je een erm of een bien of, geven of een moord plegen om hier in Wolfhaag te wonen. Zeker weten.